Wat zijn de reistrends van 2020? Hey, superleuk dat je weer kijkt naar een nieuwe video. Mijn naam is Taïna van het kanaal Live Love Travel. Het kanaal voor al je reisadvies en reisinspiratie. Kan je nog wel een dosis reisinspiratie gebruiken? Overweeg dan om je te abonneren op dit kanaal. Dat kan heel makkelijk door hieronder op de rode knop te drukken. Yes, laten we beginnen. Deze video gaat dus over de reistrends van 2020. Ik heb diverse artikelen hierover gelezen en in deze video deel ik de trends die het meest naar voren kwamen. De eerste trend die ik met jullie ga delen, dat is ook een trend die mij gelijk aansprak en dat zijn culinaire reizen. Tegenwoordig speelt eten en drinken een belangrijke hoofdrol tijdens een reis. De reiziger kiest voor iets van een kookworkshop of een foodtour. Hierbij is er vaak contact met de lokale bevolking. En contact met de lokale bevolking is ook een trend wat we steeds meer zien, maar daar kom ik zo nog even op terug. Naast een kookworkshop zijn themareizen zoals een wijnroute of een aspergeroute doen ook steeds meer in opkomst. De reizigers worden uitgenodigd om een kijkje te nemen in de lokale keuken. Denk ook aan bijvoorbeeld even meehelpen met de oogst en vervolgens een proeverij. Reistrend 2. Reizen naar onbekende bestemmingen. Denk hierbij aan reizen naar het Midden-Oosten of landen zoals Georgië, Armenië of Roemenië. De massatoerisme kom je niet tegen in het Midden-Oosten en daarom trekken er steeds meer mensen die kant op. Vaak worden sommige van deze landen als onveilig gezien, maar dit is niet helemaal terecht. Iran, Oman, Qatar, Libanon zijn steeds gewilder bij de toeristen. Belangrijk is wel dat je alle informatie over dat land natrekt en dat je de grensgebieden ontwijkt. Reistrend 3. Kleinere steden. Geen stedentrip meer naar Rome, Barcelona of Londen. Nee, de reiziger kiest tegenwoordig wat meer voor de onbekende bestemmingen. Met dank aan Ryanair zijn de kleine steden meer in opkomst. Voor een paar tientjes kan je vaak al naar een wat onbekendere stad met Ryanair. Voor dat geld wil de reiziger wel wat nieuws ontdekken. Trend nummer 4. Duurzaamheid. Ieder jaar komt duurzaamheid weer naar voren in de reistrends. Maar het lijkt er nu op dat we echt op een kantelpunt zitten. Mensen krijgen last van vliegschaamte en ze willen niet 3 keer per jaar meer met het vliegtuig reizen. Ze gaan op zoek naar een duurzamer alternatief. De verwachting is dat er meer met de trein wordt gereisd. Reistrend 5. Contact met de lokale bevolking. Ik noemde deze trend net al bij culinaire reizen, maar contact met de lokale bevolking is ook weer een trend wat ieder jaar meer terugkomt. En langzamerhand hebben aanbieders dat ook steeds meer door. Je ziet meer aanbod wat gericht is op contact met de lokale bevolking. Denk bijvoorbeeld aan op pad gaan met iemand die daar echt woont en die daar is opgegroeid. De local laat je dan de plekken zien waar de locals eten, drinken, wat ze in hun vrije tijd doen. Dus niet meer de standaard toeristische trekpleisters. En mocht je nou geïnteresseerd zijn om op pad te gaan met een local, je kan dit onder andere boeken bij Airbnb Experiences en I Like Local. Oké, dit waren de reistrends. Ik ga ze nog even in het kort samenvatten. We hebben dus de culinaire reizen. Reizen naar onbekende bestemmingen. Denk aan Georgië of het Midden-Oosten. We hebben de trend kleinere steden bezoeken. Meer duurzaam reizen. En op pad met de lokale bevolking. Ik hoop dat je deze video leuk vond. Ik ben heel erg benieuwd welke trend spreekt jou het meeste aan. Welke trend volg jij al op de voet? Doe je al? Houd je bezig? Laat het me weten hieronder bij de reacties. Graag wil ik je bedanken voor het kijken naar deze video. En hopelijk zie ik je volgende week weer terug. Doeg!